De regering Ruggenaat werkt aan een voorstel om de komende 4 jaar de loontredes voor ambtenaren niet te verhogen. Verder zouden de zogenaamde lampsams niet meer betaald worden en salarissen niet worden geïndexeerd. In de praktijk betekent dit dat de salarissen van ambtenaren de komende 4 jaar dan ook niet omhoog gaan. En dat heeft alles te maken met het voornemen van de regering om de begrotingen de komende jaren binnen de perken te houden. Hans Katsierski, directeur van het Curaçao Medical Center, heeft afgelopen vrijdag ontslag genomen. Dat is bijna een week na de opening van het nieuwe ziekenhuis. Als officiële reden voor het ontslag worden privéredenen genoemd. Katsierski zou zich in een situatie met zijn gezin niet integer hebben uitgelaten. Zo is de reden volgens de Curaçao Medical Center. Het Curaçaose ministerie van Volksgezondheid roept de bevolking op om geen Romeinse salade te eten van het merk Salina uit Californië. Volgens de Amerikaanse eetwarenautoriteit kan de salade zijn besmet met de E. coli-bacterie. In Amerika zijn er al tientallen mensen ziek van geworden. Het merk salade wordt ook op Curaçao verkocht en het ministerie van Volksgezondheid roept iedereen op om voorzichtig te zijn. Problemen bij de crucentrale hebben ervoor gezorgd dat dit weekend de ISA-raffinaderij tussen vrijdagochtend en zondagochtend stil heeft gelegen. Dat heeft de ISA-raffinaderij laten weten. Zoals bekend heeft de raffinaderij afgelopen week 2 grote installaties opgestart voor de bewerking van olie. Sinds zondagochtend zijn de problemen bij de crucentrale echter weer opgelost. De ISA heeft ook laten weten dit weekend dat het in 2017 en 2018 bijna $250.000 heeft uitgegeven aan onderhoud. Daarmee weerspreken ze berichten als zou de raffinaderij te weinig hebben geïnvesteerd in onderhoud. De 6e editie van de KLM Curaçao Marathon was afgelopen weekend weer een groot succes. Het werd wederom georganiseerd door de organisatie Run in the Sun. In totaal deden 2.500 mensen mee, afkomstig uit 35 verschillende landen. Bij de mannen won de Nederlander Jacco van Buren de marathon, bij de vrouwen de Amerikaanse Michelle Voltz. El Tributo vierde dit weekend haar 75-jarig bestaan met een bijzonder concert. Het was een Thanksgiving concert onder leiding van het Rendo Corse Extended Orchestra. Met onder meer de zangers Dibo B en Jurmaida Greit. Behalve de mensen die aanwezig waren, werd het concert ook bekeken door heel veel mensen via Facebook. Op de Facebookpagina van Extra kon het concert live worden bekeken en kan het nu nog steeds worden gezien. De Colombiaanse president Duque heeft een avondklok ingesteld om de rust te laten terugkeren in de hoofdstad Bogota. Iedereen moet voor 9 uur binnen zijn. In enkele wijken is de avondklok nog een uur vroeger. De president hoopt hiermee een einde te maken aan onrust in de stad. Door heel Colombia werd er de afgelopen dagen geprotesteerd tegen corruptie en ongelijkheid. Er waren naar schatting 250.000 mensen op de been. In totaal kwamen 3 mensen om bij de onrusten.